Hallo lieve mensen, hallo lieve kijkers. Wij staan hier in de molen van Biervliet, molen De Harmonie. En achter mij en naast mij wordt heel druk gewerkt om de binnenkant te restaureren. Daarna moet de molen ingericht gaan worden. En daar ga ik nu over praten met Marion Lippers, de voorzitter van de stichting Het Behoud van de Molen van Biervliet. Marion, waarom staan wij hier in de molen van Biervliet? We staan hier omdat die gerestaureerd wordt. En Hendrien, heb je het al eens gezien, joh? Wat of er hier allemaal gebeurt. Het is gigantisch. De molen die is aan de buitenkant, dat zal je straks misschien zien, is die al een heel eind op weg. Maar dan moet de binnenkant nog gebeuren. Hè? En als je dan ziet hoe die mannen hier nou met heel veel precisie dit werk doen, ja, dat moet toch gewoon iedereen zien. En daarom ben jij hier, om het te laten zien natuurlijk. Dat klopt. Maar als die molen straks klaar is, wat komt hier dan in terug? Ja, onze wens is om hier een historisch en educatief centrum in te maken. En dat betekent dus dat we hier de molenbeleving mee gaan meegeven aan mensen die hier gaan komen. En dat is niet alleen malen, dat gaan we ook doen, maar het is niet alleen. We gaan hier ook de historie van Biervliet laten zien, van het landbouw van Biervliet, de 4 molens van Biervliet. En eigenlijk alles wat met de oliemolen te maken heeft. Want die heeft hier, waar jij nu staat, heeft hier een oliemolen gestaan. En hoe dat er helemaal uitziet, dat gaan we ook nog projecteren in de molen. Dus het wordt een prachtig bezoekerscentrum, zeg maar. Met een toilet en een pantry. En waar je ook onthaald wordt, waar je mooie verhalen hoort en waar je heel veel kunt leren. Dat klinkt helemaal mooi. Ja. Maar de grote vraag is natuurlijk, hoe gaat dit bekostigd worden? Want dat kost denk ik ook wel wat. Ja, dat kost heel veel. Dat kost heel veel. En we zijn al een heel eind op pad. Hè? Want ja, kijk, als je dan ziet wat de provincie en de gemeente hier al gedaan heeft en geïnvesteerd heeft. En we gaan ze natuurlijk nog een stukje vragen, want we zijn er nog niet. Maar ook fondsen en ook subsidies en ook allerlei mensen die over van alles gegeven hebben aan ons. Ja, dat is gewoon fantastisch. Maar kijk, daar komt de molenprijs aan. De molenprijs, vertel. De molenprijs is een grote actie. Echt een nationale actie. Komt op tv, komt op de radio, komt in de kranten, overal. En het mooie is dat je met die molenprijs dat je heel veel hand van centen. Hè? Dat is ook alles leuk dat je de mensen niet om centen vraagt, maar om een handtekening. Nou, die handtekening die zet de Hollandse Molen en de Vriendenloterij om in geld. En als ze dan de meeste handtekeningen hebben in Nederland, hè, we doen 4 molens mee, dus als we de meeste hebben en we gokken op 30.000, dat is veel hè, 30.000 handtekeningen, maar dat willen we graag, dan winnen wij meer dan een ton. En daarmee gaan we dit realiseren. Zijn wij de enige molen? Is dit de enige molen die meedoet met de molenprijs? Nee, er doen er nog 3 mee, maar dat zijn geen Zeeuwse. Dus ja, wij zijn natuurlijk Zeeuwen. Hè? Dus dit is de Zeeuwse inzending. Dus deze molen, daar gaat het om. Hoe kunnen mensen ons, de molen hier, ons dus helpen om de meeste stemmen te krijgen? Ja, dan ga je vanaf 6 september 2 uur ga je naar molenprijs.nl/Biervliet. Nou, dan vul je de veldjes in, dus de handtekening en zo. Dan ga je naar je mail. Heel belangrijk, ga naar je mail. En ga dan even checken of het allemaal goed is gekomen. Bevestig dan even dat je dat gedaan hebt. Ja, en dan heb je zomaar €1 gedoneerd, zonder dat je het weet. Dus het is gewoon 1 minuutje. Dat is toch fantastisch? Ja, heel blij. Nou, ik ga straks op 6 september als eerste mijn handtekening zetten natuurlijk op dat tijdstip. Want ja, dat is makkelijk verdiend natuurlijk. Ja, precies hè. En weet je, we hebben natuurlijk allemaal dingetjes. Als je 2 of 3 mailadressen hebt, dat mag ook gewoon. Hè? Dus allemaal geen probleem. Dat kan allemaal gewoon. Dus we komen daaraan. Ik ben ervan overtuigd. Als we allemaal meedoen, alle luisteraars van jullie, van Scheldemond en iedereen die of jullie kennen, ja, dan moet dat goed komen. Fantastisch. We gaan voor 30.000 stemmen. Als ik hier zo kijk naar die muur, dan weet ik dat het niet zo blijft. Want hier komt een toilet. Dus dat je hier ook gewoon makkelijk in en uit kan rijden. Nou, dan hebben we daarnaast komt er een pantry. Want als je onthaald wordt hier zo in de molen, en dat verwoordt iedereen, prachtige verhalen luisteren en zo, dan drink je daar een bakje koffie bij. Lieve kijkers, het is heel simpel natuurlijk. Ga naar www.molenprijs.nl/Biervliet
en breng je stem uit. Simpeler is het niet. Als je een QR-code op een van de socials of de website of wat dan ook kunt vinden, is het nog veel makkelijker om die te scannen en kom je op dezelfde locatie uit. Help jij de molen van Biervliet aan de molenprijs van 2023?